Hoi allemaal! Vandaag heb ik alweer een shopblog voor jullie. Ik was namelijk bij de Primark en wat zal ik ervan zeggen? Ik was alleen en ik was gewoon even toe aan een momentje voor mezelf. En soms is dat gewoon thuis op de bank met een serie. Maar ik dacht als ik nu thuis op de bank ga zitten, dan weet ik zeker dat ik aan mijn blog ga. En dat is heel fijn, maar af en toe moet je ook even afstand nemen. Dus ik dacht, wat kan je dan beter doen dan naar de Primark gaan? Dus dat heb ik gedaan. En ik heb geshopt. Heel anders dan normaal. Iets minder kleding en iets meer andere dingen. Dus laten we snel beginnen. Ik heb een deel nog in een klein tasje zitten. Maar verder heb ik eigenlijk alles gestopt in de tas die ik heb gekocht. Dus daar ga ik maar mee beginnen. Die is nu loodzwaar. Misschien moet ik even, want er zit ook printpapier in. En dit is natuurlijk niet zo interessant. Zo. Dit is de tas. Ik ben dol op tas van Primark. Jullie weten het inmiddels wel, maar ik wil altijd dat ik zo kan doen met mijn arm er doorheen. Zonder er verder iets voor te hoeven doen. En deze is heel mooi grijs met twee soorten textuur. Hier een soort van, wat zou het zijn? Een slang of zo. En hier normaal, maar dan wel een beetje met vegen. Ik weet niet, ik vond hem echt heel leuk. En dan heeft hij hier een clipje om open te gaan. En dan zitten er dus nu allerlei spullen in. Maar dan kun je een beetje zien. Hij heeft dus één groot vak in het midden. Met daarin nog een vak met een rits. En aan de twee buitenkanten zit een vak met een rits. Dus heel veel ritsen. En toch een deel open. Ik dacht dat het open is natuurlijk niet zo heel handig met de regen. Maar hij sluit aardig goed af door dat klepje eroverheen. En al het... Nou ja, echt dingen die echt niet nat mogen worden, die kun je dan achter die ritsen doen. En ik vond hem echt zo leuk. En ik dacht, zowel voor de winter als voor de zomer, fantastisch. Mijn grijze tas, die was echt een vervanging toe. Dus ben hier echt super blij mee. Dus de tas. Nou, dan begin ik dan maar met deze. Die heb ik vanmorgen al gebruikt, maar ik heb hem even netjes teruggedaan. Dit is een fitness yogamat. We hebben een yogamat en die is een beetje... op zijn eind, want hij begint helemaal te verpulveren, zeg maar. Dus dan, hij is roze en dan liggen er door het hele huis dingen van die roze dingetjes als ik heb gesport. Dus dat is niet heel erg fijn. Deze is veel gladder materiaal, dus ik hoop dat deze dat niet gaat doen. En ik vond hem wel leuk, mintgroen. En deze was 6 euro, de tas was 15 euro volgens mij, maar daar heb ik natuurlijk het bonnetje al afgehaald. Dus deze... Dan het duurste item en dat zijn deze laarsjes, maar ik vond ze zo leuk. Dit zijn zeg maar Chelsea boots, maar wel met een hakje. Ik vond het hakje ook heel mooi, slank, maar toch stevig. Je hebt wel gewoon een behoorlijk stuk om op te staan. Ze zijn gewoon simpel zwart suède. En ik hou hiervan, dus ik ga hier zeker heel veel gebruik van maken. En natuurlijk heb ik al zwarte suède laarsjes, maar deze zijn echt wel weer heel anders dan wat ik al heb. En sowieso vind ik het fijn, want dit soort schoenen, als je daarmee een keer door de regen of in de kroeg of zo, dan maakt het niet zoveel uit, want dan is waas niet zo duur. Dit was het, wat ik zei, het duurste item. En er hangt alweer geen prijskaartje aan. Maar volgens mij, oh hier, volgens mij 16 of zo, 18. 18 euro. En ze hadden ze ook in het beige, maar ik heb zoiets al in het beige. Dus ik dacht, ik ga voor zwart. Ik vind ze echt super leuk. Dan, random dingen. Oh ja, als eerst deze. Hier hebben jullie hem al heel erg vaak over gehoord volgens mij. En er is al veel outfits voorbij gekomen. Dit is de Ultra Soft Super Skinny. En die heb ik al... ik heb hem ook al in het zwart, maar ik vond hem zo fijn en ik baalde vorige keer zo dat ik niet meer ervan had gekocht. Hij is namelijk 13 euro en hij zit ontzettend lekker. Ik dacht ook misschien dan nog een donkerblauw of zo erbij, maar ik heb laatst een nieuwe donkerblauwe broek gekocht. Dus ik dacht, nou laten we niet overdrijven, maar ik dacht, de zwarte wil ik er sowieso nog een van, want ik mis hem echt als hij in de was zit. En sowieso, weet je, ik vermoed voor 13 euro dat hij niet het eeuwige leven heeft, dus dan heb ik in ieder geval nog een backup. Ik vind hem echt super fijn, hij oogt echt... Mini. Maar hij past. Dus hij zit echt... Ik vind hem echt heel chill. En hij is dus wat ik zei, 13 euro. Dan heb ik twee basic hempjes gekocht. Een zwarte en een witte. Ik wilde eigenlijk meer zwarte, want mijn zwarte hempjes zijn echt aan vervanging toe. Alleen, er waren niet meer in mijn maat. Er waren alleen maar
grotere maten. En een witte is ook altijd handig. Ik heb wel een witte, maar die is gewoon niet meer zo erg wit. Dus ik dacht, dat is niet zo fijn. Dan kocht ik iets heel erg leuks, vind ik zelf. Happy Socks, maar niet zomaar Happy Socks. Tweety Happy Socks. Wauw. Met een Tweety lintje. En ze waren van 4 euro naar 2 euro. En ik vind dit fantastisch. Tweety was echt mijn favoriete Looney Tune. Hey Mittens. Zo blog, Mittens is erbij hoor. Mijn favoriete Looney Tune. En ik ben gewoon dol op dit soort sokken. En het grappige is dat we voor de bruiloft hadden bedacht dat iedereen Happy Socks aan mocht. Nou heb ik natuurlijk niet echt schoenen voor Happy Socks dan aan. Maar dan doe ik ze wel daarvoor of daarna aan. En dan kan ik deze aan, want ik vind het echt heel leuk. Dan kocht ik dit. Dit is een eyeliner pencil en pencil sharpener. Dit zijn twee oogschaduw potloden. En dit is een witte en een beetje een nude kleurige. Ik ga ze nog niet uit de verpakking halen, want ik wil nog een review misschien over schrijven. En er zit een puntslijper in. En ik ben hier heel benieuwd naar. Dus deze ga ik testen. Dan een paar zwarte sokken. Vorige keer had ik al 5 nieuwe sokken gekocht. Maar ik merk dat het net iets te weinig is. Dus ik dacht, laat ik nog een pakje. Oh, die eyeliners waren trouwens 1,50 euro. Dan heb ik nog iets heel spannends gekocht. En dat is dit. Dit is Sunkist Self Tan Mousse. Beautiful Bronze Tan en Moisture Boot. Zonder parabenen en alcohol. Ik heb de kleur medium. Je had ook nog dark. Dat leek me niet zo'n goed idee. Ik ben echt heel erg benieuwd. Ik ben licht angstig om dit te proberen. Maar ik dacht, ik wil het gewoon heel graag proberen. Even kijken, want ergens achter die ritsen heb ik nog meer dingen verstopt zitten. Maar waar? Ja, want daarbij ben ik dan voor deze Faking It Self Tan Applicator Mil. Dus dit is een handschoen waarmee je dan zelf tanner kan aanbrengen. Ik ga dit zeker testen. Sowieso wil ik voor de bruiloft een fake tan. Maar ja, ik dit zit nu in de Primark tas, mocht iemand zich afvragen wat horen we. Deze was 2,50 euro en deze was volgens mij 3 euro. Maar goed, ik ga dit proberen. Ik had sowieso een nieuwe self-tanner nodig. Ja, ik weet het niet. Er staat, the Sunkist Medium Self-Tan Mousse will give you an instant beautiful natural bronze color that will last up to 5 days. Easy to apply. The tinted weightless formula contains aloe vera and glycerine to moisture the skin. Leave it feeling silky soft and smooth. Enjoy the delicious coconut fragrance. Coconut? Wacht even hoor. Dit heb ik nog niet geroken. Oké. Nou, ik denk dat ik hier ook wel een review over ga schrijven. Alhoewel het niet echt de tijd is van self-tanners. Maar hij gaat niet meer dicht. Maar deze dus. Ik ben hier echt mega nieuwsgierig naar. Dan, ik merk dat ik in heel veel dingen al heel erg vooruit zit te denken naar bruiloften en zo. Je hoort het net ook al. Er komt zo nog meer. Maar dan ga ik natuurlijk iets meer make-up meenemen dan normaal. En toen dacht ik, make-up tasje. Ik vond deze zo leuk. Ik ben natuurlijk sowieso dol op dat lichtpoederroze. En hij heeft een leuke rosé-goud ritsje en een rosé-goud detail hier. En ik dacht, dit is gewoon super fijn. Ik heb natuurlijk mijn standaard make-up tasje waar ik dol op ben. En dan heb ik gewoon een toilettas met spullen. Maar ik weet nu al dat dat niet genoeg gaat zijn voor mijn bruiloft. En dat hoeft ook helemaal niet. Dus ik dacht, deze. Hier hangt geen prijs aan. Ik weet niet, volgens mij was die een paar euro. Is een beetje ingedeukt. Het was namelijk de laatste. Hij lag op de grond, helemaal zielig alleen. Dus ik dacht, ik ontfer mij over deze toiletten. Ze heeft een fijn formaat en toppertje. Dan was ik ook toe aan een nieuwe portemonnee. En dat is deze geworden. Je ziet misschien alweer de kleur en het effect en zo. Ik wil altijd zo'n schermpje erin hebben voor mijn OV. En nou, hier kan dan briefgeld in. Dan pasjes. Oh, die mag wel af. En zo, en dan heb ik hier een apart ritsje voor kleingeld. Ik vind de Primark portemonneetje altijd fijn, dus ik dacht ik ga ervoor. En deze was 4 euro. Dan kocht ik dit, ook in het kader van de bruiloft, maar niet alleen dat. Gewoon sowieso, als ik mijn haar krul, dan doe ik vaak zo.
En dan zet ik het met één clip zo op mijn hoofd vast. Maar ik merk dat het soms wel handig is om gewoon net iets meer te kunnen scheiden. Maar ook als ik bijvoorbeeld make-up doe, om gewoon even zo met clipjes... Oh, dit wordt zo mooi. Zo. Zo, dat je gewoon net even... En dit zijn daar super handige clipjes voor. Dus daar kocht ik een 4-pack van. En dat was precies wat ik zocht. Ik wist helemaal niet dat ze dat daar hadden. Maar ze hebben daar best wel veel dingen die ik niet verwacht. Deze, die zijn €1,50. Nou, dit was precies wat ik zocht en ze hadden het daar. Dus was ik heel blij mee. Dan dit. Dit vond ik bij de mannenafdeling. Dit is een 3-in-1 charging cable. En dit is een USB-stick. En aan de andere kant heb je allerlei verschillende soorten laders. En dit vond ik nou toch eens handig. Wat het namelijk is, Sven en ik hebben een verschillende oplader. En dan heb ik natuurlijk ook nog, ik heb nu een Samsung telefoon, maar ik heb er nog gewoon een iPad of een iPod. En ik dacht, dit is gewoon heel handig, ook voor mij op vakantie en zo. En volgens mij kan hier zelfs mijn camera mee op worden geladen, maar dat moet ik nog even testen. Dus ik vond het wel heel erg handig, het was €3. En ja, dit weet ik zeker dat het heel erg nuttig gaat zijn. Dan ook in het kader van de bruiloft. Niet als elastiekje, maar ik dacht als ik dit open knip, dan heb ik zeg maar allemaal losse roosjes. Want ik wil nog een soort flower crown maken. En daar kon ik dit wel voor gebruiken. En dan als laatste, en dit is misschien heel cheesy, maar ik vind het heel leuk, denk ik. Ik zag namelijk dit. En dit is een kettingje. En daar hangt dan een S aan en een heel klein subtiel steentje. Hier staat ook dat dan de letter S eraan hangt. En dat vond ik heel erg leuk. Dacht S van Sven, je snapt het. Maar dan heel subtiel. Niet dan dat ik zo'n naam om mijn nek heb hangen. Dat is niet helemaal mijn ding. Maar ik vond het heel jammer, want ze hadden het niet in zilver. En ik dacht, als ze nou in zilver hadden, vond ik het echt super leuk voor de bruiloft. Maar ik dacht, ik kan hier nu vast ook nog wel wat mee in dat kader. En dan heb ik zeg maar... Om het compleet te maken heb ik ook het armbandje. Maar het armbandje heb ik dan met de letter C van mij, van Karien. Ik weet niet, ik vond het heel erg schattig. Ik dacht ook nog, oh misschien kan ik dit ook voor de bruidsmeisjes doen. Maar toen dacht ik, ik ga geen bruidsmeiscadeautje bij de Primark kopen. Maar ja, ik denk altijd, ja weet je, ik vind dit dan gewoon heel leuk. En dat draag je dan misschien niet heel vaak. Maar dit, ja, deze zou ik sowieso wel vaker dragen. Dit is toch leuk? Dus een armbandje en een kettingje, ze waren allebei €2. Maar ja, ik weet niet hoe ik dit precies ga doen, maar ik wilde het graag dragen. En dat was het. Zo aan het zoeken. Dat was alles. Dus het helemaal niet. Ik had super veel kleding gepast, maar... Ik vond het allemaal niet. Het was te groot, te klein, of het was kapot, of het was... Nee, ik werd er niet blij van. Of ik dacht, ja, voegt dit nou echt oprecht nog wat toe aan mijn garderobe? Oké, die zwarte broek voegt in principe ook niks toe, maar die heb ik gewoon nodig, want... I want it. Maar ja, ik ben heel blij met de tas en de portemonnee. Ik ben echt super benieuwd naar dat hele zelfbruin gebeuren. En ja, gewoon een aantal andere nuttige dingen. Ik ben heel blij met mijn tweety sokken. Dus dat was het. Dat was mijn shoplog van de Primark. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. In ieder geval super bedankt voor het kijken. En ik zie jullie snel. Doeg! Nou, mijn is nogal... Nou ja, ongelijk kapot gegaan. Dus ik ga dit even iets kapotter maken.